Het Wetterskip Friesland is uiteindelijk maar haar grootste diekproject ooit. Het opheging van de Zeediek op het Ameland. Het project is onderdeel van het Sanneum de Heegwetterbeschermingsprogramma van het Riek. De kosten binnen 20 miljoen euro. En het Ameland is haar de komende 50 jaar veilig. Metaalbedrijven in Haas, Frenscher, Het Bild, Ljouw, het Vinwaarden, Dokkum, Driersum, Snits en Weensum werden het plotline toch een gutte staking. Die is vanmorgen om 7 uur begonnen en het wordt het 24 uur. De vakbonden, FNV en CNV hebben de maaiwerkers in de metaal oproepen om het werkdeel te lezen. De bonden kent maar de werknemers net eens weer hoe de nieuwe CAO. Het reetrietboen KNSB het justerjoen op een ledengekomst besletten dat marathonreetrieders stak om seizoen maar een helm op rieden matten. Ik het onloeken van snijverste bescherming voor handen, skonken, ankels en nek hebben het verplichten. De nieuwe eersten gelden voor nationale en internationale wedstrijden en gaan in op 1 september. De politie heeft een 24-jarige Snitser aangehouden. De man werd verdacht van de oerval op 4 juni in Snits op de bewenster van een wenskip. De 20-jarige vrouw werd daarbij mishandelen. Een tjoege joeg natuurlijk signalement van de verdachte. Dat de politie een aantal broekbare tips kreeg over de identiteit van de man. Oors, zoals jij de tocht waard, zit er nog een tweede verdachte in beeld. Joen en vannacht eerst wat buien, letter droeg, het werd 10 graden. Morgen droeg waar, en flink wat zinnen, temperatuur 16 graden. En er zit een matige noordwestenwind.